politie. Je maakt zoveel mooie dingen mee. En ik ben nu 25 en als ik nu al kijk wat ik allemaal heb meegemaakt bij de politie. Als jullie een superhelden duo zouden zijn, wie zou dan de kracht hebben en wie de brains? Ja, dat is wel moeilijk, hè? Als ik eerlijk zou moeten zijn... Dan ben ik de brains. Ja, ik wou eigenlijk zeggen dat ik het allebei heb, maar... Ja? Is goed. Tamam. Waarom ben je politieagent geworden? Ja, ik wou eigenlijk gewoon wat meer verandering brengen. Hoe de jeugd op straat naar de politie kijkt en de mensen. De politie wordt vaker in een slecht daglicht gezet. Terwijl wij ook heel veel mensen helpen en ook gewoon andere dingen doen dan alleen maar bekeuringen schrijven. En ik hoopte eigenlijk als ik me ging inschrijven bij de politie, dat ik die verandering wel kon brengen. Ja, is die verandering er nu? Ik weet het niet, maar stapje bij stapje komen we er wel. Maastricht trekt jaarlijks veel toeristen. Hoe beïnvloedt dit jullie werk, vooral tijdens de piekseizoenen? Beïnvloedt ons wel heel veel, want... je ziet als het heel druk is, Magisch Maastricht of in de zomer of Merrieu, als er evenementen zijn, ja, dan zie je toch best wel heel wat mensen hier lopen. De incidenten gaan omhoog, dus ik denk wel dat het best wel wordt beïnvloed door de hoeveelheid mensen die hier komen. Ja, ik denk dat ook. Maar dat is ook wel een van de redenen waarom ik hier werk. Want hoe meer toeristen, hoe drukker het meldingenaanbod wordt. En uiteindelijk bevalt me die drukte wel. Wie is de beste chauffeur van jullie twee? Je hebt ook van Brokken gereden, hè? Maar ik ga hem toch aan jou geven, man. Okay, ik ga hem aan jou geven. Ik neem hem. Wat doen jullie om in vorm te blijven voor de fysieke eisen van het werk? Ja, veel fitness, veel sporten. Maar ook afschakelen en ook veel nadenken over hoe en wat. Want het is niet alleen fysiek, maar het is ook een stukje mentaal wat we moeten doorstaan. Maar voor mij, ik ben eigenlijk altijd gewoon bezig met sporten. Iedere dag wel. Of ik dat per se voor werk doe, denk ik niet. Ik doe dat vooral voor mezelf, omdat ik het belangrijk vind om fit te zijn. En ik denk als jij gewoon fysiek fit bent, dat je dat mentaal automatisch ook een stukje sterker maakt. Wie van jullie twee is strenger voor overtreders en waarom? Ik denk dat we allebei niet zo streng zijn, man. Dat maakt de chemie tussen ons juist ook wel lekker. Daarom werk ik graag met hem samen. We zijn wel streng waar het moet. Maar ik denk dat we ook heel relaxed kunnen zijn. Ik ben van mening dat repressief optreden niet altijd werkt. Ja. Ja, wat het mooie is eigenlijk dat gewoon geen enkele dag hetzelfde is. Dus als ik naar mijn werk kom, dan weet ik eigenlijk helemaal niet hoe mijn dag eruit gaat zien. Je maakt zoveel mooie dingen mee. En ik ben nu 25 en als ik nu al kijk wat ik allemaal heb meegemaakt bij de politie. En de ene dag zitten we de hele dag buiten meldingen weg te rijden. En de andere dag hebben we één melding en dan zitten we de hele dag aan die melding te typen. En die combinatie, zeg maar, van ons werk, ja, dat maakt het super aantrekkelijk. En stiekem zijn we ook een beetje eigen baas als we geen melding hebben. En dat maakt het ook. Als wij hier een ijsje willen gaan halen, dan gaan we gewoon een ijsje halen. Of een loempia. Hebben we dat gedaan, hè?